Welkom bij Lubach, mijn naam is Arjen. We hebben een supervolle show vandaag. Er is een verkenner aangesteld in Den Haag. En we gaan kijken welke coalities er mogelijk zijn. Maar we beginnen met goed nieuws voor Utrecht. In de regio Utrecht kunnen mensen weer water uit de kraan drinken. Een nieuwe test heeft uitgewezen dat het water weer schoon is. Dus hoeft het niet meer te worden gekookt voor consumptie. Yes, in Utrecht mogen ze eindelijk weer drinken! En gefeliciteerd Utrecht! En het is maar goed ook, want zo ziet burgemeester Sharon Dijksma er nu uit. Nee, dat niet echt, maar ik ben wel echt blij dat het is opgelost, want het liep uit de hand, jongen. Hier, vandaag las ik dit op nu.nl. Woon jij in Utrecht en moet je je drinkwater koken? Deel je ervaringen. Welke ervaringen? Een pan water op het vuur zetten? Wat? Het AD had ook nog eens een artikel voor Utrechters. Hier, wat moet je doen als Vitens bekend maakt dat je weer gewoon drinkwater kunt drinken? Ja, wat denk je? Moet ik 112 bellen? Moet ik naakt door de buurt gaan rennen? Of moet ik misschien net als 3 dagen geleden gewoon de kraan openzetten? Nou, goed. Fijn dat deze ramp voorbij is. En Utrecht, welkom terug bij de beschaving. Maar we gaan snel door naar Den Haag, want daar is vandaag dus een verkenner aangewezen. Ik heb zojuist een bijeenkomst afgerond met alle fractieleiders. En er bestaat een brede consensus voor het benoemen van één verkenner. En dat is de heer Wouter Koolmees van D66. Ja, Wouter Koolmees wordt verkenner. En hij is nu de baas van de NS. Dat is een drukke baan, dus op zich wel knap dat ze hem hebben weten te strikken. Althans, het was een kwestie van een vetbolletje ophangen en dan komt hij vanzelf. Maar wel gelukt. En wat moet Koolmees dan precies gaan doen? Nou, de verkenner wordt aangesteld om met de fractievoorzitters van alle partijen te praten om te zien welke coalities er mogelijk zijn. Maar echt alle partijen, hè, Wouter? Dus ook de gekken. Tuurlijk, lieden wij. Parlementaire enquête naar de maanlanding? Oké, ik schrijf hem op. Anti-reptiele coalitie, interessant. Next. Zei u nou next zit? Nee, lieden wij. Nee, move. En Koolmees die kan meteen beginnen, want de verkiezingsuitslag is nu helemaal duidelijk. Gisteren zijn eindelijk de allerlaatste stemmen geteld. We zijn de laatste briefstemmen. Dankjewel. Yes, Dankjewel. alsjeblieft. Nou, veel succes ermee, hè? Mee. Is Ja. goed. Fijne dag nog. Super. Ja, heel spontaan gesprekje tussen 2 mensen. Maar dit waren de briefstemmen. En ik dacht, dat is logisch dat het veel meer tijd kost om die te tellen, want dat zijn mensen die stemmen per brief. En dat zijn dan natuurlijk de romantici. Mijn allerliefste kiesraad. Ik schrijf jullie vanuit een winderig Ootmarsum, waar de bladeren dit jaar vroeg van de populieren zijn gedwarreld. Zoiets denk ik dan. Of die brieven zijn gewoon de stemmen van de mensen in het buitenland. Dat zal het wel zijn, denk ik nu. Dat is het waarschijnlijk. Maar goed, oké. Alle stemmen zijn dus geteld. En het grote nieuws is dat D66 er niet nog een zetel bij krijgt, want de restzetel blijft bij de SP. En dat was juichen, was dat. En het is omgedraaid, snap je? En zelfs Geert Wilders, die eerst nog wat over stemfraude pruttelde, heeft de uitslag erkend. En ik las dat hij zelfs D66 heeft gefeliciteerd. Nou, laten we even kijken hoe die felicitatie eruit zag. Gefeliciteerd, Rob, maar lang zal het niet duren. Wauw. Ik ken niemand die zo slecht kan feliciteren. Gefeliciteerd met je verjaardag. Je laatste, denk ik. Dus, alle zetels zijn verdeeld en nu kan verkenner Koolmees bij de partijen langs om te vragen wat ze willen. En dat wordt nog best wel ingewikkeld, want D66 wil het liefst deze coalitie met VVD, CDA en GroenLinks-PVDA, samen 86 zetels, een ruime meerderheid. Maar één probleem, de VVD die wil dat niet. Want die hebben de hele campagne geroepen dat ze nooit in een kabinet met GroenLinks-PVDA stappen. En dan denk je, dat was de campagne en dat doe je een beetje stoer. Nu ligt er een uitslag en nu moet het land bestuurd worden. Maar vanmiddag zei Jessicus dit. En maakt het wat uit dat GroenLinks-PVDA nu een nieuwe leider heeft gekregen voor u? Misschien wilt u dan wel met ze. Nee, want het ging niet om de heer Timmermans. Het ging om de inhoud waar zij voor staan. Dus Jesse Klaver maakt niks uit? Voor ons in die zin niet. Dus aan het einde van dit proces zal er nooit GroenLinks-PVDA en de VVD in één kabinet zitten? Nee, dat zie ik nog steeds in geen inderdaad enkel niet. scenario? Nee. In geen enkel scenario. Ook niet als GroenLinks-PVDA al hun standpunten inleveren? Nee, in geen enkel scenario. Ook niet als de vleesetende konijnen komen en Jesse Klaver en jij zijn de enige overlevenden? Nee. Nee, dan gaat mijn voorkeur uit naar een centrumrechtse coalitie met de vleesetende konijnen. Ja.
En nou, wat wil de VVD dan wel graag? Nou, de VVD wil deze variant met D66, VVD, CDA en JA21. Maar die coalitie heeft nu maar 75 zetels. En dat is natuurlijk super onhandig, want dan heb je geen meerderheid voor je plannen. En je hebt dit probleem. Een coalitie die we op voorhand al op 75 zetels vastzetten. Is dat de stabiliteit die we kunnen gebruiken? Nee, niet erg stabiel, hè. Als je maar 1 dissident hebben, dan ben je al weg. Ja, er hoeft maar 1 iemand over te stappen naar een andere partij... en je hebt opeens 74 zetels en je kunt weggestemd worden. En dan denk je, hoe groot is die kans? Nou, 1 partij uit deze coalitie zou JA21 zijn. Even kijken naar een paar van hun kandidaten. Dit zijn ze. Op nummer 1 staat Joost Eertmans. Die heeft hiervoor bij 6 andere partijen gezeten. De nummer 2 van de lijst, Annabel Nanninga, is na een ruzie opgestapt bij Forum voor Democratie. Nummer 3, Ingrid Koenraadi, was een paar maanden geleden nog minister voor de PVV... en eerder lid van de VVD. Nummer 4, Michiel Hogeveen, zat ook eerst bij Forum. En nummer 6 is ook een bekende, namelijk Diederik Boomsma. Die zat eerst bij het CDA, ging toen naar NSC... en is nu overgestapt naar JA21. En natuurlijk, veel van die overstappen zijn prima te begrijpen... maar toch, van de top 6 zijn er al 5 minstens 1 keer overgestapt. JA21 is een soort AZC voor politieke vluchtelingen. En toch gaan ze bij de VVD nu doen alsof dit wel een goede optie is. En ze hebben al tegen alle journalisten gezegd... een kabinet met JA21, dat is een topidee. Eigenlijk vooral de VVD ziet die variant nog steeds heel erg zitten. Nu roepen ze vanuit de VVD om het allerhardste, dat is dan toch de helft... dan kunnen ze ons niet wegsturen. Ze zeggen feitelijk is 75 of 76 hetzelfde. 75 en 76 is feitelijk hetzelfde. Ik denk niet dat de VVD weer de minister van Financiën moet gaan leveren. 5 of 10 miljard, het is toch allebei miljard? Maar trouwens, VVD, weet je wie een 75-zetelcoalitie met JA21 ook geen goed idee vindt qua stabiliteit? JA21 zelf. Hier, Joost Eertmans is geen voorstander, want het lijkt hem niet stabiel. Ja, het wordt dus echt lastig zoeken naar een meerderheid. Arjan Noorlander van Nieuwsuur zat zelfs al aan deze variant te denken. Ja, we puzzelen nog even door. Dan zou inderdaad de winnaar van de verkiezingen D66 met BBB in een kabinet moeten stappen. Nou, ik heb al 4 dagen nagedacht, noem nou eens 1 ding waar BBB en D66 het over eens zijn. En het is me nog steeds niet gelukt. Oh, arme Arjan. Hij is al dagen aan het nadenken over dingen waar D66 en de BBB het over eens kunnen zijn. We moeten die man helpen, toch? En dat brengt ons bij de rubriek... Arjen helpt Arjan. Arjen helpt Arjan. Vorige keer hielp Arjen Robben Arjen Edeveen met zijn kliklaminaat. En vandaag ga ik Arjan Noorlander helpen met overeenkomsten tussen de BBB en D66. En die zijn er wel, hoor. Ik heb het even opgeschreven. De BBB en D66 zijn allebei opgericht. D66 is vernoemd naar een jaartal. BBB is opgericht in een jaartal. En allebei vanuit het idee om iets te doen met politiek. Rob Jetten woont in Nederland en dat is het geboorteland van Caroline van der Plas. Beide partijen vinden dat de Nederlandse vlag bestaat uit de kleuren rood, wit en blauw. In een volgorde. Beide partijen rappen in hun partijprogramma met geen woord over Uruguay. En beide partijen zijn het erover eens dat de veestapel in Nederland er linksom of rechtsom voor een aanzienlijk deel bestaat uit zoogdieren. Nou, zie je wel. Het zijn heus wel overeenkomsten. Hopelijk heb je er wat aan, Arjan. En dit was... Arjen helpt Arjan. Blij dat ik je het help. Oké, maar toch nog even terug naar die verkenner, Wouter Koolmees. Want met deze uitslag is zijn werk belangrijker dan ooit. Maar waar bestaat dat werk dan eigenlijk uit? Nou, een verkenner doet eigenlijk het voorwerk voor de informateur. Want die gaat echt een coalitie smeden, maar de verkenner onderzoekt alvast wat de opties zijn. Belangrijke taak, maar bij de vorige formatie ging dat niet helemaal goed, want Geert Wilders kwam toen met Gom van Strien aanzetten. Weet je nog dat die onze levens kwam binnenwandelen? Goedenavond. Ja. Je ziet hem hier zelf ook denken, jullie weten dit zeker, hè? Dat ik dit moet doen? Ja? Nou, al snel bleek er wat gedoe met de oplichting. Kan gebeuren. In elk geval, hij stapte op en dat zorgde voor vertraging in het formatieproces. En er is wel vaker gedoe met verkenners. In 2021 zorgde 1 foto voor heel veel tijdverlies, weet je nog? Want er was iets heel delicaats op te zien. Hier, moet je kijken, suède laarzen in de regen. Nou, die kun je weggooien. En dat noemt zichzelf verkenner.
Maar door deze incidenten liep de formatie 2 keer onnodig veel vertraging op. Dus dan denk je misschien, kan dat niet anders? Nou, zeker wel, want wat nu de verkenner doet... dat werd tot 2012 gedaan door het staatshoofd. Toen gingen de fractievoorzitters bij de koningin langs om te praten over de formatie. Dit was in 1998, in de tijd van Beatrix. Als eerste kwam Jan Marijnissen van de Socialistische Partij op bezoek bij Paleis Noordeinde... met een bos bloemen in de hand. Waarom neemt u eigenlijk elke keer wat mee voor de koningin? Want dat doen de andere fractievoorzitters niet, hè? Waar bent u mee bezig? Probeert u soms de koningin te versieren? Hallo? Ze is al met Klaus, hè, smeerlap? En na die gesprekken met alle fractievoorzitters... stelde de koningin dan een informateur aan. En zo'n keuze kan best wel bepalend zijn voor welk kabinet er komt. Zoals in 1994, dat was een moeizame formatie. PvdA-informateur Cenk Willink kwam er toen niet uit... en die zei, de nieuwe informateur moet een VVD'er zijn. Maar wat deed Beatrix? Zij koos Wim Kok van de PvdA. Dat was best wel een verrassing. Haar beslissing om Wim Kok te benoemen tot informateur was een verrassing. Het is verbazingwekkend, ja. Ik heb ook de hele dag nodig om een verbazing bij te komen. Dat begrijp je wel. Ja. Dat is wel mooi. De tijd dat Kamerleden gewoon met 2 boodschappentassen en een brandende pijp het Kamergebouw inliepen. Andere tijd. Ook andere Kamerleden waren verrast, zoals VVD-Kamerlid Rudolf de Korte. Bent u al van de schrik bekomen? Nee, laten we even. Wat is de bedoeling hiervan? Wij zijn hier op de baan. Oh, nog wat volksvertegenwoordigers. Oh, nee, maar ik heb geen behoefte aan. Nee, ik heb geen behoefte aan. Wat? Ik heb geen behoefte, al dus iemand die een willekeurig voorwerp staat af te trekken. Oké, de 90's. Maar, ja, voor die meneer, waarom ook niet? Oh. Maar, uiteindelijk leidde die beslissing van Beatrix wel tot het eerste Paarse kabinet. Het staatshoofd had dus echt invloed bij een formatie. Het is een beetje gek wel, zo'n ongekozen iemand. En dus besloot de Tweede Kamer in 2012 om het voortaan zelf te doen zonder staatshoofd. Die nieuwe regel die ging trouwens in vlak voordat deze meneer koning werd. Waarschijnlijk puur toeval. Maar sinds 2012 gaat de formatie dus zonder staatshoofd. En bij de eerste verkiezingen na dat besluit werd de VVD van Mark Rutte de grootste. Dus hij moest als eerste een kabinet gaan vormen zonder koning of koningin. Maar ja, hoe begin je dan? Nou, Mark Rutte kwam toen met het idee om Henk Kamp wat voorwerk te laten doen. En dit is de man die het allemaal in goede banen moet leiden. Henk Kamp, de huidige VVD-minister van Sociale Zaken. Ik denk dat ze ontdekt hebben dat ik vroeger jarenlang bij de katholieke verkenners heb gezeten. En dat ze daarom dachten dat ik hier geschikt voor zou zijn. Ja, hij heeft bij de katholieke verkenners gezeten, dus hij kan in elk geval goed een geheim bewaren. Henk Kamp werd dus de eerste verkenner. En dat leidde tot kabinet Rutte 2. Dus missie geslaagd, er was een kabinet. Maar de laatste 2 keer ging het dus helemaal mis met die verkenners. En daardoor zie je soms dit soort artikelen in de krant staan. Na 4 formaties zonder koning is de verkenner steeds meer een bron van zorg. En zelfs moet de koning terug in het formatieproces. Dus ja, beste Wouter, meneer Koolmees, dit wordt een belangrijke verkenning. Want als jij het nu verpest, dan wil iedereen weer terug naar het oude systeem. Dan gaat die koning weer de formatie leiden. Dus laten we hopen op een vlotte verkenning en een snelle formatie. Dus, zoals Geert zou zeggen, Wouter, gefeliciteerd met je nieuwe baan. En lang zal het hopelijk niet duren.